Hallo, ik wil graag in dit filmpje met jullie kijken naar de patronen die je soms kan vinden in je leven en wat je daarmee kan doen. En ik heb daar eerder al eens over gesproken, bijvoorbeeld bij de gedachtennetwerken, dat je een bepaalde trigger hebt en dat dan jouw verstand daar van alles achteraan gaat gooien, zal ik maar zeggen. Ook bij het microtrekken met welzijn heb ik het daar al even kort over gehad. Maar nu wil ik er even wat extra aandacht voor hebben, wat langer bij stilstaan in deze module. En wat ik dan bedoel is dat je soms een moment hebt, ik beschrijf dat altijd als een sneeuwbal die bovenop de berg ligt, klein te wezen, zal ik maar zeggen. Er komt een trigger of er komt een situatie of er gebeurt iets in je leven, waardoor dat die sneeuwbal gaat rollen en langzaamaan steeds groter wordt en naar beneden rolt. En wat mij betreft kun je kiezen om in die sneeuwbal te zitten, bij wijze van spreken, en er helemaal in mee te rollen en mee op te gaan in zo'n patroon en je daarin een beetje te verliezen. Maar je kunt ook even eruit stappen, die sneeuwbal laten rollen, want die rolt toch wel. Daar kun je niet altijd iets tegen doen. Maar kun je vervolgens wel je eigen keuzes daarin maken. Of in ieder geval zorgen dat je dat patroon wat ingezet is, en die sneeuwbal die aan het rollen is, dat je dat wel kan dragen of dat je dat aan kan. Dus dat is vooral wat ik met jullie nu wil gaan bekijken. Een voorbeeld van zo'n patroon is bijvoorbeeld, als ik hou het eventjes bij mezelf, als ik feedback krijg, ik wil heel graag feedback krijgen, ik wil graag mezelf ontwikkelen en mezelf beter maken in dingen. Maar tegelijkertijd, als ik feedback krijg, gaat er eerst een patroon in gang. En dat patroon doet een aantal dingen. In het begin, als die begint te rollen, word ik in eerste instantie boos op de ander, omdat hij mij blijkbaar niet goed genoeg begrijpt. Of om andere redenen waarom ik boos zou moeten worden op een ander. Slaat meestal nergens op, maar dat is wel wat er gebeurt. Ik uit dat ook niet op dat moment naar de ander, maar dat gebeurt bij mij van binnen. Dus dat is wat ik eerst ga doen, is boos worden op de ander. Vervolgens ga ik boos worden op mezelf. Want het feit dat ik aangesproken word en dat ik dus iets verkeerd heb gedaan en hoe erg dat wel niet is en bla bla bla. En wat mijn verstand er allemaal mee doet, maar ook mijn lijf in spanning doet. En vervolgens kan ik dan onderaan die berg, als die sneeuwbal een beetje begint uit te rollen, dan kan ik gaan kijken, wat was nu de feedback? En wat wil ik daar nu graag mee? En pas is deze feedback iets waarmee ik wil veranderen, of blijf ik toch bij de reden of het standpunt wat ik had voordat ik die feedback kreeg. Maar ben ik wel blij dat ik daar eventjes over aan het denken gezet word. Want dat vind ik het leuke aan feedback krijgen, is dat je eventjes aan het denken gezet wordt in je eigen processen. En dan kan bedenken, ga ik dit nu wel of niet veranderen en waarom wel of niet? En kan ik daar dan ook voor mezelf een soort versteviging in voelen? En als ik iets niet ga veranderen, dan heeft zo'n feedbackmoment wel gezorgd dat ik duidelijker werd of steviger werd in mijn eigen reden waarom ik iets deed. Op een manier zoals ik het deed. Een ander soort patroon wat ik bij mezelf heel goed herken, is de stemmingen waarin ik zit. Ik ben nogal wat intens qua voelen. Als ik iets leuks vind, dan ben ik daar super blij over. Vind ik iets vervelend, dan ben ik daar ook echt heel zwaarmoedig over. Zal ik maar zeggen, dat gaat bij mij altijd een uiterste. En ik heb dat eerder bij het welzijn ook wel beschreven als zo'n boog die de hele tijd op een lijn die de hele tijd op en neer gaat, naar boven en naar beneden gaat. En waar ik op een gegeven moment geleerd heb om ook te vertrouwen op dat proces, op dat patroon. Op het moment dat ik me niet fijn voel en somber voel of last heb van wat angsten, en ook op een gegeven moment zelfs kan bedenken dat ik misschien het leven niet meer zo de moeite waard vind, dat kan ik in die lage momenten wel denken, dan mag ik erop vertrouwen dat er ook weer een up komt en dat er ook weer een moment komt dat ik me heel goed voel en dat ik me eigenlijk niet kan voorstellen dat ik ooit aan die onderkant heb gezeten. Omdat ik me fijn voel, geniet van het leven, geniet van de dingen die ik doe en waar ik mee bezig ben. En dat patroon, zeg maar, dat is er. En ik weet op die momenten dat die lage momenten er nog wel een keer zullen komen. Maar dat neemt niet weg dat ik daar wel heel erg van geniet en daarin op kan gaan en dat fijn kan vinden. Maar op die lage momenten weet ik ook dat er wel weer een bovenmoment komt. En wat de wetenschap daarvan zorgt dat ik wat minder ga vechten. Wat minder ga vechten met die lage momenten. Met als ik me niet lekker voel, als ik me vervelend voel. Dat
ik weet ook inmiddels van mezelf dat dat niet het moment is om belangrijke beslissingen te nemen, bijvoorbeeld. Omdat ik dan wel eens vanuit een soort overprikkeldheid of keuzes kan maken om dingen niet meer te doen of om af te zeggen die ik later wel zou kunnen hebben. En ik kan dan op die momenten daar beter even mee wachten en daarover nadenken. Op die momenten voel ik me vaak ook heel erg alleen, ook al is dat niet zo. En ik weet inmiddels dat ik dat op andere momenten niet zo voel. Dus dat hoort bij het patroon van die stemmingswisselingen, zeg maar, die intense gevoelens die ik dan kan ervaren. En dat is prima voor mij, zeg maar. Ik hoef daar niet mee in gevecht. Zit ik aan de onderkant, Oké, prima. Weet je, dan ga ik op dat moment eventjes lief zijn voor mezelf. Het is niet dat ik het daar leuk vind. Ik vind het niet fijn om last te hebben van mijn stemmingen, van die angsten. Maar ik weet wel inmiddels dat ik daar dan vooral ook gewoon wat liever voor mezelf moet zijn. Wat zelfcompassie kan toepassen. Soms iets minder veel in contact moet gaan met andere mensen. Omdat ik dan ook geneigd ben om wat kritischer te zijn. Of wat makkelijker ruzie te maken bijvoorbeeld. Terwijl ik dat eigenlijk helemaal dan niet nodig heb. Of nodig is op dat moment. Dus dat zijn ook wel dingen die ik daarin dan geleerd heb. Ik kan hier beter voor mezelf zorgen. En ik kan op die piekmomenten ook gewoon echt lekker daarvan genieten. En daar eventjes in opgaan. Waar ik eerder wel eens dat niet zo goed durfde. Omdat ik wist dat er weer zo'n laag moment kwam. Maar die piekmomenten en daar helemaal in opgaan. En dat genieten heb ik ook nodig om die andere momenten wat makkelijker te kunnen dragen. En dat zijn 2 patronen bijvoorbeeld die bij mij gelden. Maar dat is natuurlijk voor iedereen anders. Iedereen heeft andere patronen. En soms zijn het patronen met een duidelijke aanleiding. Zoals met dat feedback. Soms zit het meer in gewoon de wisselingen over de dag heen. Soms is het zelfs gebonden als je een vrouw bent. Als je aan je menstruele cyclus. Of aan je hormoonhuishouding. Of misschien aan je levensfase. Dat is ook prima. En dat mag er ook zijn in die zin. Het is handig om dat soort patronen van jezelf te leren herkennen, zodat je dan ook kan bedenken, wat wil ik er nu mee? En je kunt daar een aantal dingen mee doen, denk ik. Aan de ene kant gaat het erover hoe kan ik het patroon dragen? Hoe kan ik zorgen dat ik uit die sneeuwbal kan gaan en wel ernaar kan gaan kijken en kan zorgen dat ik dat aan kan, wat er op dat moment gebeurt. Een ander stukje is, kan ik daar wat mee gaan spelen soms, door wat dingen aan te passen. Of wat dingen anders te doen, bewust. Of in een heel onbewust proces, een hele bewuste handeling. Dat hebben we bij de gedachtennetwerken bijvoorbeeld gedaan. Als je een trigger krijgt, kies dan een bewuste handeling om uit te voeren. Om eventjes dat proces te doorbreken en vervolgens gewoon ook weer verder te gaan met je dagelijks leven. Of kan ik soms uit een ander patroon iets lenen of iets gebruiken wat ik in een patroon wat ik moeilijker vind, kan gebruiken. Dus bijvoorbeeld stel dat er... even nadenken. Stel, ik kan thuis heel goed tot rust komen, maar als ik op het werk pauze heb, vind ik het heel moeilijk om die spanning los te laten. Dat is een voorbeeld. Dus de ontspanning kan ik thuis wel, maar op het werk niet. Wat kun je dan leren van dat patroon waarom het thuis wel lukt? En wat kun je daarvan meenemen of lenen bij een pauze op het werk, bijvoorbeeld? En hoe kun je dat dan dichter bij elkaar brengen? En soms lukken dingen nou eenmaal beter op een enig moment of een enig patroon dan op een ander moment. En het is heel interessant om te kijken waar dat in zit. Ik had bijvoorbeeld laatst iemand die op het werk merkte dat ze het werk niet goed geordend kreeg. En niet goed het overzicht kon bewaken en kon prioriteren. Wat moet nu eerst? Thuis lukte dat wel in vakantieperiodes dat soort dingen. En ze had allemaal klussen thuis. Dan was dat geen enkel probleem. Kon ze precies zeggen, oké, nu ga ik dit doen, nu ga ik dat doen. Krijg ik het vandaag niet af, prima, doe ik het morgen. En dingen die op het werk niet lukt. En dan zijn we dus gaan kijken, hoe ziet dat patroon er thuis nou uit in die vakanties? En waarom lukt het daar? En wat zijn de elementen die je daarin goed werken? En hoe kun je die elementen meenemen naar zo'n patroon op het werk? En een van de dingen was bijvoorbeeld dat ze thuis dan een lijstje maakten. En dat klinkt dan heel eenvoudig, maar dat deed ze op het werk niet. Een ander stuk is dat ze thuis een partner had zitten. Die haar hielp om soms even te ordenen. En dat had ze op het werk ook niet. Dus ze heeft gezocht naar iemand op het werk die haar daar ook soms kan helpen met ordenen. Als ze zelf even die prioritering niet aan kan brengen. Wat 9 van de 10 keer helemaal zelf lukt. Maar op het moment dat het niet lukt, kan ze eventjes
bij iemand zeggen, oké, dit is mijn lijstje. En waarschijnlijk in dat gesprek prioriteert ze nog steeds zelf. Maar om het even te reflecteren met iemand is dat al voldoende. En dat is interessant om naar te kijken. Dan gaat het over het lenen vanuit het ene patroon naar het andere patroon. Iets anders wat je kan doen is dus dat spelen waar we het net eventjes over hadden. En dat kun je vooral ook in je houding doen, in hoe je lichaam zich beweegt. Want het mooie is dat ons lichaam heeft heel veel herinneringen. Als je een bepaalde houding aanneemt, dan gaat je lichaam al meteen ook in die herinnering zitten en neemt die vibe, zal ik maar zeggen, van die herinnering met je mee. Dus stel dat je denkt aan, want andersom werkt het ook als je eerste herinnering oproept. Stel dat je bijvoorbeeld denkt aan een moment dat je je heel erg schaamde voor iets en dat er iets is gebeurd in een groepssetting waarbij je dacht, nou, zo stom, hartstikke vervelend dat dit is gebeurd en dat dan in je opkomt. Wat je lijf dan vaak doet, of in ieder geval mijn lijf dan doet, is dit, zeg maar, mezelf kleiner maken. En in deze houding voel ik dat ook meteen. En zelfs nu ik dit filmpje opneem, voel ik al meteen dat ik denk, oh, ik vind dit spannend. En ik durf eigenlijk bijna geen oogcontact meer te maken met jullie. Omdat mijn lichaam dit herinnert van een schaamtevol moment in een groep. Het omgekeerde werkt ook zo. Als ik dan denk bijvoorbeeld aan een trotsmoment. Nou, toen ik mijn diploma als verpleegkundig specialist kreeg bijvoorbeeld, noem maar even iets. Dan denk ik aan dat ik dat podium opliep en dat ik daar dat diploma mocht gaan halen. En dat ik echt wel met mijn schouders naar achter, mijn neus zo net een tikje naar boven toe. En dacht, ja, oh, dit heb ik bereikt. Ik ben hier trots op. Dit is echt heel gaaf dat ik dit voor elkaar heb gekregen op deze manier. En als ik dan die houding aanneem, en ik voel dat nu al meteen, ik voel de tintelingen in mijn armen, zeg maar. Ik denk niet dat je het kan zien, maar ik krijg zelfs kippenvel ervan. En begin ook meteen te glimmen, lachen. Misschien kun je het zelfs ook horen in mijn stemgeluid. Dan is er meteen een veel openere houding. En dat zijn leuke dingen vanuit je lijf die je mee kan nemen. Die je dus ook kan lenen in een ander patroon. Als jij in een patroon zit waarin je geraakt wordt. Dus bijvoorbeeld even dat feedback krijgen. Moment dat ik feedback krijg, en dat is al heel lang zo, dat was al toen ik nog op de middelbare school zat, zeg maar, dan is mijn eerste reactie een soort van vechtreactie. Nou, dat doe ik niet. Ik heb al geleerd dat dat niet heel handig is in sociale interacties. En dat dat ook niet werkt in mijn eigen ontwikkeling, want uiteindelijk wil ik wel graag leren en heb ik die feedback daarvoor nodig. Maar mijn eerste reactie is eigenlijk een vechtreactie. Is eigenlijk mijn vuist te maken. Ik ga niet zo voor iemand staan. Hè. We hebben wel geleerd als mensheid in het opgroeien dat dat niet heel handig is. Maar wat er wel gebeurt is dat, en ik denk dat je dat nu niet kan zien, maar dat mijn armen langs me hangen. En dat ik voel dat mijn vingers wel naar binnen toe krullen en eigenlijk die vuist aan het maken zijn langs mijn lijf. Op het moment dat ik feedback krijg, dan voel ik dat gebeuren. En waar ik dan mee kan gaan spelen, is dat ik bewust mijn handen open laat. Dus bewust dit ga doen. En daar dan eventjes zo met mijn vingers ga spelen of met mijn tenen ga spelen. Om daarin net mijn houding een andere impuls te geven of een andere prikkel te geven. Waar dat mijn hele gestel vanuit je zenuwstelsel, vanuit de 5 zenuwen in je lijf, die 4 van je lijf naar je hoofd gaan, die we besproken hebben. Die worden daarin geprikkeld en die krijgen blijkbaar een veiligheidssignaal door je lijf. Maar ook de herinneringen in je lijf worden daarmee aangesproken. Waardoor het gemakkelijker is om ook iets anders te gaan doen in een bepaald proces. Dus in die feedback, als ik die krijg en ik niet dit ga doen, maar echt eventjes die vingers loslaat, dan merk ik dus dat het me makkelijker lukt om vragen te stellen aan de feedbackgever. Bijvoorbeeld van, goh, maar hoe bedoel je dat dan en wanneer is dat dan? En dan wordt er iets nieuwsgierigs in mij getriggerd. Dan denk ik, oh, ik wil eigenlijk wel meer weten hierover. En hoe zit dat dan? En geldt dat altijd of geldt dat alleen dan? En dat is leuk, omdat je dan een heel ander proces krijgt en een heel ander patroon ineens krijgt. Meestal na zo'n gesprek, nadat ik daar ook dan wel nieuwsgierig over gevraagd, kan het nog wel eens af en toe gebeuren dat dat oude patroon verder gaat. Maar goed, dat weet ik van mezelf. En ik weet dat als ik boos word op de ander en daarna boos word op mezelf, dat ik daar geen grote beslissing in moet nemen. En dat ik een dag daarna, als het weer uitgeraasd is en uitgerold is, dat ik daar moet gaan kijken, oké, ik heb nu al informatie bij, wat wil ik hier nu mee? Of heb ik nog meer informatie nodig die ik toch nog niet weet? Dus dat is leuk om daarmee te gaan spelen. Een ander stukje is het dragen van bepaalde patronen. Op het moment
dat jij het gevoel hebt dat je iets fout hebt gedaan, maakt het eigenlijk niet zo heel veel uit of het klopt met wat de andere daarvan vindt of niet. Op het moment dat jij voelt, ik heb iets fout gedaan en nu is dadelijk iedereen boos op mij, ik noem maar even een voorbeeld, gaat het er eigenlijk niet om of de ander daadwerkelijk boos is of niet. Want jouw hele lijf zit al in die emotie, zeg maar, in dat patroon van ik heb iets fout gedaan en iedereen is nu boos op mij. En dan mag je gaan kijken, hoe kan ik dat nu dragen? Want wat er soms gebeurt, en soms zal dat best helpen, maar ik denk ook heel vaak niet, is dat mensen dan gaan, als je het al gaat checken bij de ander, ben je nu boos op mij, dat mensen dan gaan zeggen, nee, natuurlijk niet. En soms zal dat opluchten en kun je het daar een goed gesprek over hebben, maar het zal ook wel eens zo zijn dat jouw verstand vervolgens gaat zeggen, ja, je zegt nu wel dat het niet zo is, maar ik denk dat jij dat liegt omdat ik dat nu vraag, omdat ik nu deze steun van jou vraag of omdat je in een bepaalde functie dat niet mag zeggen. Cliënten bijvoorbeeld bij mij hebben dat wel eens. Zeggen, ja, natuurlijk ga jij mij positief stimuleren, want jij bent mijn behandelaar. Jij wordt betaald om achter mij te staan. En nou ja, dus los van dat ik zo niet werk en ik vrij eerlijk ben over wat ik vind. Ook als je het niet wil horen, zal ik maar zeggen. Maar dat is wel wat ons verstand ons dan kan gaan vertellen. Die kan ons vertellen dat wat er in de werkelijkheid gebeurt niet klopt. Want het klopt niet bij het patroon wat we van onszelf eigenlijk gewend zijn om te doorlopen. Dus het maakt niet zoveel uit of de ander je dan gerust gaat stellen van ach nee, dat valt wel mee of dat is helemaal niet waar. Jij kan het toch voelen. En dat patroon is eigenlijk al aan het rollen. Die sneeuwbal is al aan het rollen geraakt. Door dat moment dat jij dacht, oh, ik heb iets fout gedaan en nu is iedereen boos op mij. En dan gaat het er dus veel meer om, hoe kan ik dit nu dragen? Hoe kan ik nu accepteren dat ik nu voel dat iedereen boos op mij is? En dat het eigenlijk dus niet heel veel uitmaakt of dat wel of niet zo is. Wat heb ik hier dan nu in nodig? Heb ik bijvoorbeeld verbinding nodig met andere mensen? Of heb ik het juist nodig dat ik even alleen gelaten word? Heb ik iets nodig uit mijn zelfcompassiemand? Waarin ik goed voor mezelf kan zorgen om even tot rust te komen. Dat soort dingen. Ik wil je vooral uitnodigen in deze module om te gaan onderzoeken welke patronen zitten er nu allemaal in mij. En ga ik daar dan actief of passief mee om? En dat bijvoorbeeld bij onderprikkeling, als ik onderprikkeld ben, ga ik dan actief daarop reageren of passief? En actief wil zeggen, ik ga zorgen dat ik voldoende prikkels krijg en dat ik nieuwe input krijg. Passief wil zeggen, ik vind het niet leuk hier. Zeg maar. En ik weet ook niet waar ik het nou moet zoeken. En ik word vooral vervelend en soms ook wat narrig naar mijn omgeving. Of wat je bij kinderen wel eens ziet, dan gaan ze vuurtjes stoken bij een ander. Kinderen in mijn omgeving ken ik toevallig eentje die het heel goed kan. Als die zich verveelt, dan gaat ze zorgen dat andere kinderen ruzie krijgen met elkaar. Want dan zijn er weer nieuwe prikkels. Of bijvoorbeeld iemand die op een moment bij verveling in het eigen leven dingen overhoop gaat halen. Ja, en er zijn ook genoeg mensen die dat doen. Die bij verveling gaan zorgen dat ze ruzie krijgen met hun partner bijvoorbeeld. Want dan zijn er weer even prikkels. En dat is niet een hele bewuste keuze. Het is niet zo dat je denkt, nou, ik ben een beetje overprikkeld. We gaan vanavond eens even ruzie maken. Dat gebeurt onbewust. Maar het is handig om je bewust te worden van dat soort processen in jezelf en patronen in jezelf. Zodat je daar ook rekening mee kan houden. En dat je dan ook kan zeggen, luister, ik ben verveeld. Ik heb de neiging om nu extern prikkels, problemen op te zoeken om maar prikkels te krijgen. Misschien moet ik iets anders doen. Misschien moet ik bijvoorbeeld een nieuwe cursus starten. Of misschien moet ik daar een eind gaan hardlopen. Of misschien moet ik een mooie tekening gaan maken waar ik helemaal mijn creativiteit in kwijt kan. Zodat je weer geprikkeld wordt. Voldoende. Of misschien moet ik een nieuw project aannemen om te gaan doen, of een nieuw vrijwilligerswerk, ik noem maar even iets. En er zijn heel veel vormen in, wat heb je dan nodig om daar tegenin te gaan. Maar dat is wel handig om te weten, dus die overprikkeling onderzoeken, die onderprikkeling, wanneer speelt het dan nou? En wat heb je daarin dan nodig? En als je dat soort dingen van jezelf weet, dan wordt het veel gemakkelijker om te bewegen. En je kunt vanuit het ene patroon dingen lenen naar het andere patroon. Je kunt gaan spelen met de patronen door je houding bijvoorbeeld te veranderen. Of door bepaalde woorden anders te zeggen. Of een andere interactie met jouw omgeving aan te gaan. Je kunt het leren dragen. Oké, het is er nu en ik accepteer dat dit er is. En ik zorg dat ik dit aan kan. En dat ik nu de dingen doe die ik daarvoor nodig heb om dit te kunnen dragen. Of je kunt gaan zoeken. Zo'n patroon is in gang gezet. Nou ja, dat is ook wel het dragen.
dragen, denk ik. En zo'n patroon van verveling of overprikkeling bijvoorbeeld is in de gang gezet. En ik ga zorgen dat ik daar actief of passief iets aan ga doen. Dus dat wil ik je gaan uitnodigen in deze module, om dat bij jezelf te gaan ervaren en te gaan ondervinden hoe dat voor jou werkt. Het is dus handig voor jezelf om te weten, wat heb je dan nodig en hoe kun jij de regie in handen nemen. Zodat je wat beter kan gaan sturen in je leven. Want dit is wat ik wil en dit is wat ik nodig heb en hier wil ik zus en hier wil ik zo. Waarbij je natuurlijk altijd met een omgeving te maken hebt die ook nog iets wil. En wat helemaal prima is. Dus je moet daarin dan ook gaan onderhandelen en een compromis op gaan zoeken. En hoe ver wil je dat dan wel of niet gaan doen. En zijn er patronen die ik wil voorkomen. En waarvoor ik bij de voorkant al ga staan en ga zeggen, hey, maar dit wil ik absoluut niet. Want als dit gebeurt, dan gaat dat patroon rollen. Ik ben even aan het denken, bij die laatste, zo'n voorbeeld bijvoorbeeld. Een voorbeeld uit mijn eigen omgeving, ik denk dat die wel het gemakkelijkste is daarin. Is dat als ik bijvoorbeeld verjaardagen, nou dat is een reden waarom er bij mij wel eens patronen gaan rollen. Ik vind die heel erg oppervlakkig en lastig. Om in zo'n groep iedereen te feliciteren en vervolgens het over van alles te hebben, maar eigenlijk niks. En dat is een moment dat er bij mij in mijn gedachten heel veel negatieve gedachten gaan komen. En Hein met mijn verstand heel erg gaat zeggen van, wat ga je nu wel zeggen, wat ga je nu niet zeggen, wat is nu oké op deze vergadering, of op deze verjaardag. Wat kun je hier een gevatte opmerking over maken? Oh, nu ben je al te laat, zeg maar. Nee, zie je wel, heb je de boot gemist. Nou, je bent ook niet gevat genoeg. Nou, dat soort gedachten gaan dan in mijn verstand zeg maar een eigen rol spelen. En soms kan ik er ook voor kiezen om te zeggen, nou, ik heb geen zin om dat patroon aan te gaan. Dus ik kies ervoor om niet naar alle verjaardagen te gaan of naar specifieke verjaardagen wel en specifieke verjaardagen niet. En ik kies ervoor om in plaats van naar een verjaardag van een vriendin te gaan, naar die vriendin rondom haar verjaardag uit te nodigen voor een etentje bijvoorbeeld. Zodat we lekker samen kunnen kletsen en echt de diepgang in kunnen gaan wat ik veel fijner vind. Dus dan ga je voor een patroon staan. Dat is eigenlijk wat ik bedoelde daarmee. Goed, ik wens je heel veel succes en heel veel plezier met het uitzoeken van je eigen patronen en die safaris die je daarin aan kan gaan. Want het is uiteindelijk ook heel interessant om dit van jezelf te ontdekken en daarop te gaan leren sturen. En voor jezelf te gaan staan. Om te kijken wat jij nodig hebt daarin. Heel veel goeds.